Stover hier. Meld het niet meer. Hij gaat er, hè? Dank je. Weer een aanvaller. Ja, maar dan. Dat moet ik Hashtag 364 dagen. Mooi nog een deel.
Get on! Come on! Go! We're living together, but still it's farewell. And maybe we'll come back to earth, look and tell. I guess there is no one to blame. We're leaving ground. Will things ever be the same again? It's the final countdown. Ja, dat is een verrassing. Het woord is er niet. Beminde gelovigen. Ik weet, je zit heel gelovig, maar dit geloof je er niet. Want ik kan het echt niet waarmaken. Ik kan niet een geprins zijn. Ik ben namelijk ingehuurd en de Steiner Bukt die kreeg een factuur van mij. Alleen al om de 10 dagen besteed te hebben. Maar, zoals gewend, met vastelavond geeft voor mij het werk gewoon door. Ik moet ook nu gewoon die sterven zien. En eigenlijk in mijn hart, vorig jaar met de vastelavondsmis, heb ik dat al gezegd. Ik blijf toch in mijn hart in de beste benje van Boog. En ik zal nooit in de bok werken. En daarom wil ik u een tip metgeven. De nieuwe prins. Een echte bok, denk ik. Ik zeg u één ding. Alle zegen, alle hulp komt van boven. We langzaam weer tellen, jongens. Dan doen we van 1 naar 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.